Hier achter het WTC Expo in Ljouwert wil ondernemer Henk van der Borg het nieuwe stadion bouwen van 60 tot 70 miljoen euro. Geen luchtfietserij, zei hij, want er binnen concrete afspraken en plannen. Daar is de stichting Grutte Pier voor oprichten. Ik heb hele grote investeerders en een van de grote investeerders is Frighorst BV. En we zijn momenteel bezig dus met een hele grote Duitse brouwerij. En met, mag ik wat zeggen, nog een paar grote investeerders. Winkelprojectontwikkelaar Frighorst zou al een investering van 10 miljoen euro zijn hebben. Het bedrijf is het net bereikbaar voor een bevestiging daarvan. Veltins had van Schalke 04 al een multifunctioneel stadion gebouwd in Gelsenkirchen. Van Cambuur rekent Van der Borg ook op een keerwerking met de bierbrouwerij. En ik probeer ook een samenwerkingsverband te maken met Schalke 04 uiteindelijk, met spelers. Het is allemaal een visie op de toekomst. Dus het kan niet volgende week klaar uiteindelijk. Maar deze mensen zullen aansluiten. En ik ben ook nog met een hele grote bouwcombinatie bezig. Waarom doe je dit, Henk? Jongen, ik ben helemaal vroeger altijd gek van Cambuur. Ik heb altijd de sponsoring gedaan. Ik heb wel een probleempje gehad. Ik heb wel een stadionverbod gehad met Cambuur. Maar goed, daarna ben ik naar Heerenveen gegaan uiteindelijk met veel succes. En daar heb ik een proces gewonnen uiteindelijk. En dat geld, zeg ik eerlijk, investeer ik nou in Cambuur. Van der Borg reken met Cambuur in conflict, want hij zou sponsoren bij de club Waalutsen hebben. De blauwe twee partijen, Henk. Ja. Dat is toch een beetje apart. Ja, nou ja, ik begrijp ook niks aan. Je moet nou eindelijk eens een keer professioneel denken. En ik denk wel dat ik de ervaring die ik opgedaan heb, ook bij Heerenveen, onder leiding van Riemer van der Velde. En met elkaar nog eens een keer zeggen van jongens, we gaan ervoor. De blauwe vraagtekens bij het plan. Bierbrouwerij Veltins zei dat er enkel een verkennend beteken west had. Cambuur zei neer te witten van het plan en de gemeente Ljouwert wil net reageren voordat ze het plan en financiële onderbouwingsjoen hebben. Na een week zit Van der Borg op een mooi mogelijke investeerders om de tafel.